Surprise! Brendan! Welcome home! Hi, Tommy, laat dit is ik kom vandaag in Mansari. En nou? Als het lijkt op die spookers net vrienden horen. New year, new me. Sorry, Sylvia. Fokasari, je wil trong toe gaan. New year, new me. Happy, happy. Bless me, oh Lord. Bless me, oh, je houdt me aan de vast. Bless me, oh Lord. Goedemorgen, vrienden. Hey! En nou, mijn vrienden horen nou terug. Hoe gaat het met jou, man, Tommy? Ja, wat heel goed. Ik heb tegen hem te klaar niet. Ik zie dat het gaat bij goed met jou ook, nee? Wat kan ik zeggen, mijn zuster? Ons gaat maar aan. Hoe heb je op vakantie geweest? Nee, nou, mijn ex is nog belangrijk. Ik is meer geïnteresseerd in jou. Hoe was jouw week terwijl ik hier was, bij mij huis? Sarah, je weet toch al mijn leven gebeuren bij je goed. Dat was ik maar oké. Ja, lekker dat bij je lekker gaan, nee. Hoe bedoel je lekker wat lekker gaan, Sarah? Ik weet niet, Sylvia, zeg je van mij? Deze iemand achteroor zit op mijn stoel. Dus jij is baas, een vrouw. Kopje thee in je hand, remote in je hand. Veel poten op mijn koffietafeltje. Life is good. Ai, nee, Sarah. Ik deed toch nog niet upset hoor. Ik net op je bank zit met mijn voeten op het tafeltje. Niet. Sylvia, dat is jouw probleem. Dat is mijn probleem, nee? Het gaat niet daarover. Het gaat over die principle daarvan. Weet je wat is een principle? Dit is Sarah Williams. Ik haat het. Laat je maar op ik onnozel is. Waarom is ik wat de principle is, ja? Kom bij slaap, kom bij. Ik vraag, want dat is die paard wat je mis. Dat is die paard wat je elke keer mis, Sylvia. En die leven gaan niet over wat je verkeerd doet. It's about the principle of your mistake. Maar je zal niet weten. Dit is Sarah. Ik heb een punt gemaakt nu. Want ik weet in elk geval wat is principle. En Sarah Williams, ik is jouw kantie. Om voor mij te vertellen van de principle, nee, we gaan naar school. Je weet nog een paard van school. Vraag wat je nog zei? Kijk gewoon wat ik gezegd heb, Sarah. Jij hebt precies gewoon wat ik over jou gezegd heb. Weet je, Sarah, ik heb het nog vat. Laat je mij fouten van mij uitwijs. Ik heb het vat, laat je mij slecht zeggen. Maar moet je alsjeblieft wat meer kunnen maken, Sarah. Want van wanneer als ik wie wat de schoolhoofd betekent, ja? Ik heb naar school gegaan. Sylvia, vind je nog een praat van de schoolhoofd? Jij confused yourself. Ik heb van jou gevraagd. Weet jij wat als een principle? Hey! Hallo jullie, zoals hier van de Karoo. Dank je dat jullie hier de video gekeken. Remember om ons te like, te comment, te share en te subscribe aan die channel.